kom eens, wat heeft u daar? Wat heeft hij voor? Kikkers? Kikkers? Ja, in de sloot. Jee, en hoe heeft hij pakt? Maar deze fles, Koest ze samen pakken? ja. Heb ik helemaal zelf gedaan. Kijk, zie, dit is de deksel en daar kan ik wat eten geven. En ben je toch heel vaak zijn in het longen? Ja, dan ga ik altijd even aan in de long of er niks lijkt van een plastic bijvoorbeeld. Dan ga je er dood van en de penker gaat er dan ook dood van. Dus daarom ga ik elke dag zieken van afval. Heeft die kikkers zich al een naam miljoen? Ja, beetje. Dit is Jet Thomas en dit is Chippy. En dit is Jetse die bovenop zit. Jitse, dat bestaat. Ja. Die heeft nou die zelf neemt. Ja? Aha. En wat is nou mooi het wan dan? En ga ik verzagen en ga ik niet meer vrij laten. Nee? Nee. Ik kan wel lekker in huis blijven. En ik kan Oh. Maar hoe zit ze dan thuis, hè? in de vissen komen, dan kan daar lekker zitten. Zullen ze dat leuk vinden? Ja. Ja. Bedankt Jitse, dat we die kikkers zijn mochten. Ja.